Jaloezie is vijand nummer 1 van de gemeente. Maar God heeft het niet aan mij gedaan. Waarom heeft die broeder, waarom gezegend God die? We komen onszelf tegen. Dat is de werk. Gemeente is de werkplaats. En als er geen Bijbelse gemeente zijn, de meeste gemeentes in Nederland zitten allemaal zondag als individuen naast elkaar. Komen als individuen naar de samenkomst, zingen als individuen hun liedjes, luisteren als individuen naar een preek en gaan als individuen weer naar huis. Geen werk van God. Het kruis is een farse, is een leugen als je niet functioneert in de gemeente. Daar kom je het kruis tegen. Daarvoor zijn Bijbelse gemeentes nodig. Om Christus te openbaren. En hoe gebeurt dat? Daar waar wij onszelf leven leren verliezen. En daarvoor hebben we elkaar nodig. In de goede zin van het woord. Daar gaat het schuren. Kan je rustig zeggen, al die jaren, al waar ik de plaats waar, en waar God mij gesteld heeft, zijn het nooit de mensen geweest die ik heb uitgekozen. God koos ze voor mij uit. En dat gaat schuren. Ik heb in broederhuizen gewoond, met soms 8 broeders. Ach, wat een mens. Dat gaat schuren, dat gaat pijn doen. Ik kom mezelf tegen. Niet 1 keer, maar want soms 10 keer per dag. En zo leer ik verbroken te worden in mezelf. Ik leer mezelf te spiegelen. Heer, dit is mezelf leven. Dit bent u niet. Ik ga naar de Heer. Ik word verbroken. En de Heer wordt meer in mij. En ik leer, de volgende keer is het Christus in mij. Het hele christenleven is niet meer ik. Maar Christus, die leeft in mij. Die openbaar komt in mij. Weet je, en als we het over zelfleven hebben, broeders en zusters. Zelfleven heeft 2 kanten. Slechte kant. Onze slechte eigenschapjes. Die willen we soms nog wel kwijt. Ja? Jaloezie, weten we allemaal, is zonde. Boosheid is jaloezie. Ergernis is jaloezie. Ergernis is zonde, dat weten we allemaal. Die willen we nog soms wel kwijt. Maar God is niet alleen bezig met jouw slechte kant. God is ook bezig met jouw goede kant. Dit ben ik voor de Heer. Mijn talenten. Gerard Schuyter kan goed praten. Oh, God wil me wel gebruiken als een grote prediker. Gerard Schuyter kan dit. Gerard Schuyter kan dat voor de Heer. De goede kant. Dat duurt vaak God nog veel langer. Zien we het gevaar van onszelf leven wel? Soms denk ik wel eens, is de gemeente van Jezus Christus niet een onmogelijk. Waarom? Het is zo moeilijk. Niet alleen die slechte kant, maar ook de goede kant van ons zelf leven te verliezen. Naar elkaar toe. God heeft niks aan jou. God heeft niks aan mij. Waar heeft God? Waar is God naar op zoek? Naar de vat? Naar de schat? In jou, Christus. Daar is God naar jou op zoek. En het hele kunst van het christenleven is... Dat leer ik in de gemeente. Dat leer ik in het huwelijk. Dat leer ik naar mijn kinderen toe. Oh, wat zijn die soms nog vervelend. En hoe reageer ik dan? Daar heb je me. Ik moet dat leren. Heer, dit punt ben ik geen overwinning. Heer, u kunt in mijn leven dit leven leven. U kunt overwinning geven. De volgende keer verhaal ik weer. Ga ik weer naar de Heer. U moet hier op dit punt overleven. En mijn kinderen en de volgende keer zeggen, kom rustig, het is Christus door mij. Zo wordt Christus openbaar. Zo verliezen we onszelf. Oké. We slaan even een stukje over, maar dan wil ik even focussen, gaan we er straks wel uitgebreid op terug, hoe openbaart dat leven zich, hoe manifesteert dat leven van Jezus Christus zich het meest duidelijk. In welk aspect? Gelaten 5, laten we even kijken. We komen er straks nog uitgebreid op terug, want ik wil er toch een aantal dingen nog over zeggen. Maar het fundament was toch Jezus Christus? Ja, het fundament van de gemeente is Jezus Christus. Hoor je? Het fundament van de gemeente is niet Gerard Schuyter, is niet Louis Aquilar, is niet Michel de Ruiter. Het is Christus. Daar moet Gerard, Louis, Michel, Danielle moeten. Ga je thuis? Dat betekent, Jezus Christus is het fundament van de gemeente.
Hoeveel nemen dit niet in de mond en zeggen, ja, Jezus Christus is het fundament van onze gemeente. Jezus Christus is helemaal geen fundament van de gemeente. Wij zijn het fundament van de gemeente. Ja, we hebben Jezus Christus als een soort spreuk in onze mond. Maar als wij niet uit de weg zijn, hoe kunnen we het ooit? Galaten 5 vers 22. Lieve broeders, wat staat daar? Over hoeveel vruchten wordt daar gesproken? Galaten 5 vers 22. 10? Of zie ik het erin? 9. 1. 1. Kijk, lees de Bijbel goed. De vrucht van de geest. 1. Ik geloof dat die vrucht is de liefde. En al die andere dingen zijn een uitwerking van de liefde. Goedheid is een uitwerking van liefde. Geduld is een uitwerking van liefde. Vriendelijkheid is het is net een sinaasappel. Een sinaasappel bestaat uit verschillende partjes. En zo bestaat dus die vrucht is liefde. Het uitzicht in liefde. We komen daar zo op terug, want het is ontzettend belangrijk. We gaan zo op die liefde in. Dat leven van Christus uitzicht dus in liefde. Dus wij zijn, we hebben van nature zelf liefde. Ja? We zijn allemaal dol op onszelf. Oh, ik verstond. Zelfliefde. Zelf we hebben allemaal zelfliefde. Liefde voor onszelf. En dat is nou het tegenstelling van God, van de liefde. Van het leven van Christus. We gaan liefde hebben voor die ander. En dat wordt het getuigenis. Kom straks terug. Voordat ik nu doorga, degene die dat nog nooit gezien hebben. Sommigen kennen deze woorden. Preek van jou. Ja. Het helpt mij nog steeds om even iets uit te leggen. Heel kort. Als we het over zonde hebben, lieve broeders en zusters, waar denken we dan vaak aan? Heel vaak komen we niet verder dan deze uiterlijke zonde. Je mag niet roken, je mag niet drinken, je mag niet roken en overspel plegen. En dat is zonde. En als je dat maar niet doet, dan ben je op zich wel een heel goed mens. Toch? We vergeten dat we ook nog innerlijke zonde hebben. Jaloezie, we hebben net boosheid, ergernissen, allerlei dingetjes. Maar dat is nog niet eens de kern van de zonde. De zonde gaat nog veel dieper. Trots en begeerte is de stam van de boom. Maar zelfs dat is niet de wortel. De wortel van alle zonde is het zelfleven. Daar komt alles uit voor. Nou, wat is nou bekering? Voor heel veel mensen is bekering niet meer dan dat ik mijn uiterlijke zonde opgeef. Ik ga niet langer drinken, niet langer dansen, ik rook niet langer, ik doe geen overspel en ik ben redelijk netjes aan het doen. Ik ga zondag naar de kerk, ik ben actief voor God, ik ga goede dingen doen, ik ga de zending in, ik ga evangeliseren, ik ben enthousiast, ik ga naar de Bijbelstudie. Dat is het probleem. Innerlijke zonde blijven zitten. Zelfleven. De wortel is hetzelfde. Dus waar komt deze hele boom? Waar haalt hij zijn sap? Waar haalt hij zijn leven? Uit dat zelfleven. Dus we zijn geen spat anders. We zijn alleen maar religieus aan de buitenkant. Maar dat zelfleven staat nog steeds. En we doen alle dingen van God vanuit dat zelfleven. We gaan naar de kerk. We geven Bijbelstudie van hetzelfde. We dienen in de gemeente uit hetzelfde leven. We zijn nog steeds hetzelfde. En we noemen ons Christus. Bekering, lieve mensen, begint niet bij de uiterlijke zon. Het begint bij de wortel. De wortel moet om. De wortel moet Christus worden. Het fundament moet Christus worden. Hij en zijn leven in mij. Van daaruit gaat hij zijn leven in mij uitwerken. In nederigheid, zachtmoedigheid in plaats van trots en begeerte. Hij gaat ons innerlijk reinigen. Hij gaat ons uiterlijk reinigen. Maar vanuit die wortel word ik veranderd. Dat is het wezen van bekering. En dat wordt vandaag de dag ook in de evangelische Nederland zo over het hoofd gezien. Bekering hoor je ze überhaupt niet meer. Geloof je ook in Jezus? Ja, geloof je dat ik gestorven is? Nou, kom op joh, ben je christen. Bekering begint hier. Bij de wortel. Dit even als tussendoor. Daar kunnen we straks nog wel vaker meer over hebben. Even kijken. We gaan
Nou, goed, laten we eventjes naar 1 Korinthe 3 teruggaan. Laten we nog eventjes inderdaad toch maar daar de draad even weer oppakken. Het fundament is Christus. Dat hebben we daar gelezen, 1 Korinthe 3. Niemand kan een ander fundament. We hebben nu gezien wat dat betekent. Hè? Dat Christus het fundament is van de gemeente. Dat betekent dat we door het kruis zijn leven met elkaar gaan openbaren. En doordat wij dus steeds meer op Christus gaan lijken, doordat zijn leven steeds meer zich manifesteert in de gemeente, komt de volheid van Christus steeds helderder, zichtbaar. Er staat in vers 12, niet alleen het fundament is Jezus Christus, maar of nu iemand op dit fundament bouwt, met goud, zilver, edelstenen, hout, hooi of stro, ieders werk zal aan het licht komen. Die dag zal namelijk duidelijk maken, omdat deze in vuur verschijnt. En hoe ieders werk is, zal het vuur beproeven. Als iemands werk dat hij daarop gebouwd heeft stand houdt, zal hij loon ontvangen. Hier heb je het, loon. Daar hebben we het over, niet of hel of hemel, maar wel loon. Als iemands werk zal verbranden, zal hij schade lijden. Hij zelf echter zal behouden worden, maar wel zo als door vuur heen. Die dag, er staat dus dat wij, het fundament is gisteren, alles wat wij bouwen, ja, moet goud, zilver, edelsteen, moet het materiaal zijn van Christus zelf. Zo bouw je de gemeente. Je bouwt de gemeente nimmer door jouw inspanning. Je bouwt de gemeente nimmer door jouw bediening. Jij bouwt de gemeente nimmer, jij bouwt de gemeente door Jezus Christus, door het leven van Hem te openbaren. En of het nou een vrouw achter de strijdplank is, die het werk op de weg van het kruis gaat, kan soms meer van Christus hebben dan vele mannen met een dikke buik. Het gaat om het werk van het kruis. Hoeveel van Christus is er in jou? Dat is de gemeente. Dat is waar, Jezus, waar God mee bezig is. Steeds meer van de Jezus, tot alles een volheid en heerlijkheid en veelkleurigheid zit op. Je moet bouwen met goud, zilver of edelstenen. Al het andere, hout, hooi of stro zal verbranden. Dat zijn materialen die zullen verbranden. Ja, dat is helder, dat kennen we. Goud spreekt in de Bijbel van de goddelijke natuur. Waar vind je goud in de Bijbel nog meer? Je vindt goud in het? De aarde. In het hemels Jeruzalem is gebouwd van goud. Dus waar komt dat materiaal vandaan? Waar God straks zijn hemels Jeruzalem, dat plan, dat beeld wat hij gebruikt in het hemels Jeruzalem van bouwt. Goud. En waar komt dat goud vandaan? Van jullie, van ons. Hij wil met goud bouwen. Edelstenen, waar kom je dat tegen in openbaring? In openbaring 4, ik ga het nu niet opzoeken, vers 2 en 3, daar zie je iemand in de troon zitten die, en hij wordt beschreven als de Heer Jezus. Hoe wordt hij beschreven, weet je dat? Ja, laat dat maar even zien. Ja, met edelstenen. Hij wordt beschreven als edelstenen. Dus de Heer Jezus wordt beschreven door middel van allerlei edelstenen. Dus we spreken hier over, ook hier spreken we weer over Christus. Vers 3. En die daar zat leek in zijn uiterlijk op edelstenen. Zie je dat? Jaspers. Dat was de Jezus. Dus de Jezus was verleden met edelstenen. Dus als we bouwen met edelstenen in de gemeente, bouwen we met Christus. Parels waren de poorten van het hemels Jeruzalem. Hoe wordt een parel gevormd, jongens? Door zand. Schuren. Schuren. Pijn. Verdrukking. Zo komt een parel. Parel is ontzettend kostbaar. De poorten van het hemels Jeruzalem zijn als een parel. Maar een parel is niet zomaar. Die is er niet op de bodem van de zee. Die wordt door veel pijn, schuren, de verdrukking wordt die een parel. Hoe wordt goud gemaakt? In het vuur. In het vuur. En weet je hoe dat gaat? Elke keer weer in het vuur. Dan komt hij eruit. Dan ligt er dus een laagje, sop, droes doen we dat. Dat gaat er weer af. En dan gaat weer in het vuur. En dan gaat hij weer uit. En zo elke keer. En dat gaat net zo lang door. Tot hij geen vuil meer heeft. Tot het goud gezuiverd is. En dan is het goud. Door het vuur. Dat is niet eenvoudig. Maar dat is de weg die God voor ons heeft. Samen als gemeen. Door het vuur heen worden we goud. Door de verdrukking heen worden we goud samen. Door alle schuren. En pijn en verdrukking heen worden we een parel. Die straks hij gebruikt om tot zijn doel te komen.